De Tour de France is begonnen en ik dus van de Friesen. Fjouwe Friesen toch er niet totaal mooi, waarvan Ian Pieter Wening hier nou achter me zit. 18 Nederlanders dat er uiteindelijk mooi. Fjouwe Friesen liet nou de laatste Nederlander die een Tour-etappe gewonnen had een Fries wezen. Pieter Wening. En hij gaat nou los. Wilst Wening ons zijn proloog begint, treffen wij zijn ouders. Want riet Pieter de Tour, dan bin hij en mem erbij. Doet altijd speciaal, hè? Dit is de mooiste wedstrijd die er is. Ja, absoluut. Is het dan toch wel heel bijzonder om je zoon hier op zo'n grut evenement, wat is toch wat trialien, dan werd te zien? Ja, zeker. Dat is prachtig mooi. Ja, daar genieten we van. Wening is tevreden over zijn proloog. Hij eindigt het als 60ste. Ik ben net echt specialist op dit soort werk net. En, ja, dus wat dat hier heb ik net al te hoge verwachtingen van. Maar er moet natuurlijk een soort kleppers naar komen. Hè. Een van de kleppers die het Wening op doelt is Liewe Westra. Westra is maar in 24e plak uiteindelijk de beste Nederlander, maar houdt er vol mengde gevoelens aan oor. Ja, nou ja, tuurlijk. Als uitslagsjuist en nu komt op plek 20, 30 uit, ja, dan denk je van dat is net echt goed. Alleen ja, het is net verder dat dit wereldtop is en dat ik, ja, ik ben wel een tierder, maar 6 een hele kilometer is gewoon te kwart voor mij. En ja, dan kom ik nou de streep gewoon achter dat het gewoon een lastig verhaal bloot. Van Westra is het zijn tweede Tour, maar het is voor het eerst dat mem direct bij is. Ik vond het heel mooi dat ik mij kom zo. Ja, ik zei dan, dit is net Safir voort. Ja, van de morgen wel betiet er al weet ik wat, maar dat is het wel weer. En er stappen nog 2 fietsers met Fries bloed om in de Tour. Bouke Mollema, zoon van Frieske ouders, maar Benne in Greens en Maarten Tjalingi. Hoe Fries voel jij je eigenlijk? Ja, het eerste wat je ziet als je mijn paspoort open ziet, is dat ik in Leeuwarden geboren ben. En, dus ja, dat is, Fries, zo Fries voel ik me. Dat besluit bondscoach Leo van Vliet. Van Vliet had Liewe Westra selecteren voor de Olympische Spelen. En had hege verwachtings van de man van de tienje. Ja, ik verwacht veel van hem. Maar vooral dat hij natuurlijk goed uit de Tour komt om de Olympische Spelen te vlammen. Maar ja, ik verwacht van Liewe. Ik denk dat hij een mooie Tour de France kan rijden. Ik weet niet of hij echt op het klassement gaat rijden. Ik zou het niet zo verstandig vinden. Maar ik denk dat hij in tijdritten goed voor de dag kan komen. Maar dat hij ook in bepaalde bergritten en in ontsnappingen een goede kans maakt om iets te gaan doen.